De temperaturen passen bij de maaitijd. Even nooit van de morgen petit, toen we het zo'n 13 graden buiten in het noorden, 15 en een hele graad in het zuiden van Nederland. En het weer op de meeste plekken 10 graden te warm. En hier today weet ik warm en mijn droge waar ook zo boeten staan. Wel de verwachting. Joen en vannacht rein en soms reint het stevig. Het kan wel eens 15 en 20 mm worden wat er valt. En de temperaturen binnen heeg 13 graden. En de wind nog altijd stevig. Krijgt er rond hut, krijgt zij zo'n zon in het kustgebied, komt het uit zuidwest en west. En dan morgen een bewolkte dag, rein, lichte rein, even misschien een drogere periode, maar het meeste wetter valt letter op de dag, in de middag, in de joentijd, in de nacht. En dan kan het op een nij 15 en 20 mm worden. Misschien wel meer en een hege temperatuur, 14 of 15 graden. De wind matig ontkrachtig uit het westen waai en die houdt hem in de joentijd en in de nacht del. We zorgen vooruit naar een weekend, maar op sneeuw. Eerst nog even rein, daarna buien en de zinnen. En in buien komen ze op tonger. Verder is een temperatuur om het bij de 11 of 12 graden heen. En zorgen we dan naar de sneeuw, dan lijkt het dat het meest of hier een dal droeg uit worden. Nou ja, misschien de buiken. En de temperaturen zijn 9 graden. Jawel, en dan zakt de temperatuur in de nacht ik, maar komen ze op vroegstaande groen. En dan is het in één keer een stuk kouder. Manje, een droge dag, maar zo'n graden en de zinnen erbij. En we maken morgen maar weer even in het waarsje.